De minister van Openbare Werken, Transport en Communicatie, Vijay Chotkan, die heeft er vandaag een bezoek gebracht. De Hadi Benjaminstraat, omgeving Academisch Ziekenhuis Paramaribo. Er zijn tal van problemen die zich daar voordoen, problemen die zich jarenlang voordoen. Breed uitgemeten, steeds in de media, dat bij grote regenval, vooral voor het Academisch Ziekenhuis Paramaribo, dagenlang onder water komt te zitten. Vandaar verder ook nog parkeerproblematiek. Nou, de problemen die worden thans aangepakt door het ministerie van Openbare Werken, Transport en Communicatie. Minister Chotkan die is er vandaag met zijn team geweest om er polshoogte te nemen. De media die was er ook uitgenodigd en de minister vertelde aan de pers wat de werkzaamheden precies inhouden, wat er allemaal daar zal gebeuren. U hoort minister Chotkan. De beelden zijn vastgelegd door Raj Mahango. Halen en opnieuw aanleggen. Dat gaan we vervangen met grotere diameters aan bekokering, zodat wij dus de capaciteit hebben om dus het water dat we nu hebben op te vangen. Maar ook de toekomst hebben we een beetje meegenomen van luister, het kan natuurlijk, zal het wat meer gaan regenen in de toekomst en dan moeten we dat gelijk ook kunnen opvangen. Die aansluiting wordt natuurlijk gedaan naar de pompgemaal toe. Dat wil zeggen dus dat het rioleringsstelsel van de andere wegen die uitkomen op deze hoofdwegen ook eventueel doorgestoken gaan moeten worden. Die gaan ook aangepakt moeten worden. Maar iets dat wij dus altijd ook hebben gehad wanneer we praten over het grootste ziekenhuis in Suriname, maar dat is nog steeds ons academisch ziekenhuis, dat we hebben gemerkt dat we te kampen hebben met een parkeerprobleem hier. En dat willen we natuurlijk nu gaan opvangen door 8000 vierkante meters aan parkeergelegenheid, ik zal niet zeggen te gaan creëren, maar te gaan ordenen. Dat wil zeggen dat de bermen natuurlijk gerehabiliteerd zullen worden, de bermen zullen worden aangepakt, parkeermogelijkheden, parkeervakken zullen worden gemaakt. Dus dat alles gaan we in dit project gelijk meenemen. Eerst ondergronds openbreken, dat herstellen natuurlijk, de capaciteit upgraden en goed opvangen om te kunnen ontwateren, dat het niet meer onder water loopt. Dan gaan we natuurlijk het bovengedeelte herstellen, rehabiliteren en daarop gaan we natuurlijk de parkeerhaven moeten neerleggen. We moeten niet vergeten dat AZ nu in een fase is waarbij dus versneld ook daar een heleboel bouwwerkzaamheden worden uitgevoerd. Dan heb ik het over een nieuw gedeelte van Academisch Ziekenhuis. Daar is ook een vertegenwoordiger bij van AZ. Ook dat stukje moet goed ontwaterd worden, want dat komt erbij. Alles wat erbij komt, betekent een extra overlast om het zo aan te geven. Waar we dus nu van willen afkomen door dus het stelsel die we gaan aanleggen, het nieuw stelsel, direct dus het nieuwbouw daarop aansluiten om het mee te kunnen nemen. Het is niet de bedoeling dat we dit gaan doen en over een jaar of over 2 jaar, wanneer het zover is, dan gaan we zien dat we opnieuw weer gaan openbreken om zaken te gaan upgraden, om het zo aan te geven qua capaciteit. Dus capaciteit is iets geweest dat een tijdje heeft genomen om goed uit te rekenen. En dat doen de deskundigen van openbare werken samen met de consultant, maar ook met de deskundigen van de aannemer. Dit project wordt uitgevoerd zoals we dat kennen binnen het programma National Infrastructure Program Suriname, NIP. En het wordt uitgevoerd door de aannemer Kuldeep Singh, die dus voor een gedeelte wat dit programma betreft verantwoordelijk is met betrekking tot dit specifiek project. En hoeveel tijd zal het allemaal, het specifiek project in beslag nemen? De deskundigen hebben uitgewerkt en ze komen op een uitvoeringsperiode van plus minus 12 maanden. Lijkt natuurlijk heel lang, maar het is best wel complex werk. Intensief, in die zin dus dat terwijl de normale dagelijkse operatie nog gaande moet zijn 24/7, moet de aannemer ervoor zorgen dat hij zijn werkzaamheden nog moet kunnen uitvoeren. Dat wil zeggen, een pakket aan voorzieningen die getroffen moeten worden. Je ziet het al, je kan niet zonder meer komen openbreken. Je moet rekening houden met AZ, je moet rekening houden met het verkeer dat langs gaat, je moet rekening houden met de voetgangers, maar je moet ook rekening houden dus dat ondergrond straks, wanneer hij verder gaat, nog een heleboel verborgen zaken zullen zijn waar hij rekening mee gaat moeten houden. Dus alles
alles kan natuurlijk een rol gaan spelen, maar voor de aannemer hebben we uitgezet. 12 maanden is 12 maanden, dat hij dus zijn werkzaamheden start en afrondt. En tussen nu en 12 maanden zullen we natuurlijk zeker momenten hebben waar we dus met elkaar gaan moeten discussiëren. Zaken nog aan de orde gesteld zullen worden om dus versneld processen te gaan volvoeren. Om dit project dus toch wel proberen binnen die 12 maanden op te leveren. Wat ook rekening houden met de bezoekers. We hebben begrepen dat zo ongeveer zo'n 3200 bezoekers hier dagelijks of wekelijks het academisch ziekenhuis en de bijbehorende zaken hier bezoeken. Absoluut, dat zijn allemaal zaken die in dit project ook goed zijn uitgezocht, goed uitgedokterd en ook goed weggezet. In die zin dus dat wij proberen, en u begrijpt, wanneer je dit soort grote infrastructurele werken uitvoert, dat je dan altijd nog een overlastsituatie zal hebben, maar dat wij dus zoveel mogelijk mitigeren, dat we zeggen dat we dus met maatregelen komen, met voorzieningen komen om die overlast zoveel als mogelijk terug te brengen. Daar staan we wel garant voor. We kijken natuurlijk ook samen met de politie, maar ook samen met andere autoriteiten van hoe wij natuurlijk vanwege die goede samenwerking veel meer eruit kunnen halen, dat die overlast, en u ziet dat ze vrijelijk nog kunnen door. Het verkeer wordt niet gestremd, dat is van belang, dat we dus niet zaken gaan uitvoeren of te lang iets bezig zijn uit te voeren binnen het project, een onderdeel bijvoorbeeld, waarvan we weten dat het echt te maken zal hebben met het langsgaand verkeer, dat wij proberen natuurlijk zodanig daaraan te werken dat het heel kort zal duren en dat het verkeer natuurlijk weer dan vrijelijk zijn beloop kan gaan krijgen. Dus AZ, openbare werken, de aannemer, maar zeker ook afdeling verkeer van de politie, maar ook andere stakeholders, omdat er ook bedrijven zijn hier in de omgeving die dagelijks gebruik maken van deze wegen, van deze hoofdwegen, met allemaal natuurlijk een goede samenwerking, een goede communicatie om ervoor te zorgen dat dit project met succes en heel snel ook afgerond kan worden. En wat is het kapitaal dat met dit project gemoeid gaat? Nou, dit project op zich is een onderdeel van een programma, National Infrastructure Program. Ik heb er niet zo uit het hoofd hoeveel het exact zal gaan kosten, of kost, om het zo aan te geven. Met de aannemer zijn we nog in discussie over een paar van de items die dus ingezet zullen worden. Maar we komen er wel heel snel uit. Maar het is een onderdeel van een groter geheel. Dat moet wel duidelijk zijn. Het is niet dat we met de vingerwerk bezig zijn te doen van we denken dat we dit. Nee, alles is goed uitgewerkt. Binnen dat project is dit natuurlijk iets dat al een heel tijdje terug uitgevoerd zou moeten worden. Helaas vanwege die omstandigheden. Financieel heeft het dus niet, heeft het wat langer geduurd om nu een goede start mee te maken. Maar we zorgen ervoor dat de zaken natuurlijk binnen de mogelijkheden zijn van het programma. En dat dus binnen de kortste keren dit project ook een goed succes zal hebben. Zijn er stagnerende factoren, minister? Er zijn altijd stagnerende factoren, maar dat is het juist. Dat zijn de uitdagingen die we hebben in het leven. We zijn nu op straat, u merkt het, het verkeer die moet natuurlijk geen stagnatie ondervinden. Dat is al natuurlijk een behoorlijke klus om goed uit te kunnen werken. Terwijl iedereen natuurlijk zijn dagelijkse werkzaamheden nog moet kunnen uitvoeren en langs kunnen gaan, moet de aannemer ook de ruimte krijgen om dus binnen de beperkte ruimte die we hier hebben ter plekke de werkzaamheden uit te voeren. U ziet machines, u ziet mensen die links en rechts lopen, medewerkers, maar u ziet ook andere zaken, duikers enzovoort, die aangelegd moeten worden. Dus ja, overlast zullen we hebben. Vandaar dat we vragen natuurlijk dat de gemeenschap ons daarbij ondersteunt door in te komen met een beetje geduld en begrip. Wat ze wel weten natuurlijk is dat wanneer dit project is afgelopen, dat wij de garantie hebben dat wij dus die situatie, die wateroverlastsituatie die we eerder hebben gekend, hier voor en rondom het AZ ziekenhuis, academisch ziekenhuis, dat natuurlijk daardoor natuurlijk zal gaan verdwijnen. We houden natuurlijk rekening met de bezoekers van onze Surinamers die hier in AZ liggen. Daar moeten we zeker heel veel rekening mee houden. Maar ook daaraan is er goed gedacht. En we hebben doordachte besluiten genomen door dus met dit project gelijk ook mee te nemen. Dat stukje parkeren waarmee we dus jaarlijks al te kampen hebben. Links en rechts op bermen, voor andere mensen hun inritten. Dat gaat verdwijnen omdat wij dus plus minus 8.000
1000 vierkante meters aan bermen gaan herinrichten. Waardoor wij dus daardoor wat meer mogelijkheden binnen die mogelijkheid die we nu hebben aan parkeer kunnen gaan creëren. En de bouw van het AMC? Nou, dat is een apart hoofdstuk. Dat is de leiding van het ziekenhuis zelf. Ik zie een vertegenwoordiger hier. Misschien kunt u dat straks ook aan hem vragen. Wij willen inkomen door het ontwateringsstelsel vanuit het ziekenhuisterrein zelf, waarbij dus nu het nieuwbouw ook in volle gang is. Dat gelijk ook mee te nemen, maar ook alle andere zaken die er zijn natuurlijk, zullen zij dus met ons natuurlijk in conclave treden. Hoe wij met dit project, of althans de uitvoering van dit project, gelijk daaraan kunnen gaan werken om dat gelijk ook op te lossen. Problemen zijn er om op te lossen. Ik noem het niet eens problemen, het zijn mooie uitdagingen en wij gaan geen enkele uitdaging uit de weg. We willen juist er tegenaan om samen met de stakeholders oplossingsmodaliteiten aan te dragen en die uit te voeren. Wat doe je met de uitdaging van de mensen van Honoribo-laan en Bindastraat? Want die klagen reeds ruime tijd over wateroverlast. Prima, kijkt u, ik heb een verzoek gehad om het zo aan te geven waarbij de gemeenschap zeker aandacht heeft gevraagd. Het gaat om wateroverlast, waar zij dus mee te kampen hebben. Je hoort een heleboel verhaaltjes waarbij dus iemand die dus ook een buurtbewoner is, helaas, de kans heeft gezien om ergens op een berm te gaan, of een riolering te gaan dempen en daarop een schutting te bouwen. Nou, het zijn allemaal zaken die ik heb gehoord. We zijn nu bezig, een team is samengesteld. Ik heb me laten vertellen dat er vanavond door de buurtbewoners een bijeenkomst wordt gehouden. Dat vind ik heel goed. Het gaat om hun belang, waarbij dus aandacht aan besteed zal worden. Een vertegenwoordiger van het ministerie zal zeker ook op deze bijeenkomst aanwezig zijn om alvast eerstehands informatie te geven wat we van plan zijn om te doen. We zijn reeds gestart om een aantal van de lozingen daar in het gebied op te halen. Aansluitend natuurlijk zijn er een heleboel gesloten rioleringen die dus ook de noodzakelijke aandacht moeten krijgen. Maar we komen er wel uit. En we gaan natuurlijk als iemand, een individu, een Surinamer zich een beetje anders is gaan gedragen dan wat verwacht wordt. Wat van een Surinamer wordt verwacht. Dan gaan we natuurlijk praten. En ik zeg niet dat we maatregelen gaan treffen, maar soms helpt alvast een stukje communicatie naar de persoon toe. Het kan de persoon dat heeft gedaan uit onwetendheid, laat ik het daarop maar baseren. Maar het zal natuurlijk absoluut niet zo zijn dat wanneer iemand in de gemeenschap vanwege handelingen een ernstig probleem vormt, waarbij dan de rest van de gemeenschap overlast van ondervindt, dan gaan we moeten optreden als ministerie. Maar ook andere ministeries zullen dus geadieerd worden om in stelling te komen en daar de ondersteuning aan te geven. Dus we komen er wel uit. De gemeenschap heeft een heel tijdje moeten wachten, onze verontschuldigingen daarvoor. Maar dat wij dus een oplossing daarvoor zullen vinden, dat is een feit. En dit was TBN Prime Alert. Heeft u nieuws, dan kunt u bellen, sms'en en of appen op het telefoonnummer 874-93, 874-93. E-mailen kan naar tbn@primealert@gmail.com. Bedankt voor het willen kijken.